zijn natuurlijk blij dat je er ook weer bij bent op de Optima Open dit jaar. Hè. We kunnen wel zijn dat we wat vrienden zijn. Hoe beleef jij deze 4 dagen eigenlijk? Eerst en vooral zwaar, maar vooral vrij plezant. Denk, niet alleen tennis, ook voor socializen, een beetje netwerken. Maar en spelen is super plezant. Denk, voor mij als jong ventje die naar Henri Lecomte keek, die naar ook Thomas Sinkwist nog tegen speelt vroeger, nu Sampras, Pat Cash. Voor mij is het echt wel super plezant om nu tegen idool van vroeger te spelen. Hoe schat je dit niveau eigenlijk in? Ja, het is toch, ik denk dit jaar is sterker dan vorig jaar. Maar Moester die toch ex-nummer 1, Sampras komt, Inquist die goed speelt. Ja, het is toch sterker dan vorig jaar. Ik denk dat ik nu juist tegen Inquist speel, is toch geen cadeau. En het is plezant spelen. Ja. Wacht, ik ben even. Je bent ondertussen hoe lang? Bijna 2 jaar gestopt, denk ik. Hè? Op welk moment in je carrière dacht je van eigenlijk wil ik beginnen denken aan stoppen? Ja, het vat was op. Hè. Ik stond nog op het veld en ik had gewoon geen goesting meer. Vroeger had ik altijd in een drang om te winnen en dat was weg. Dus dat heb ik zo 2-3 maanden gedaan en dan dacht ik van het had wel eens tijdens je carrière, maar dan achter de week zei je we doen weer conditie en dan pakt het weer op, maar ik kwam niet meer terug en dan dacht ik van het is ook stom om te spelen, om dat te spelen. En, Dan is het moeilijk, maar je moet ook een beetje gestoppen dus van mijn instrument. En dan was je bijna al bezig, maar wat heb je doen eigenlijk? Dat heb ik al jaren, denk ik, maar het is toch moeilijk. Hè. Je doet al van je 5 jaar en het is niet dat je gedaan hebt. Ook een beetje op school laten vallen, want vroeger was dat gewoon zo. En toen was er nog niet die combinatie met sport en studie echt. Dus ja, het is wel moeilijk, maar ja, sowieso in een tennis, je vindt wel je draai, maar het is wel even zoeken. Ja, en hoe voel je het concreet vandaag in eigenlijk? Ja, vooral met exhibitietoernooien, zoals hier in de Optima. Zo 6-7 per jaar. En dan ook, ik ga nog 10 weken mee met een speler op circuit een beetje ook. Dus ja, het vult wel op, maar het is toch nog altijd zoeken. Er zijn projecten misschien om eens een tennisclub met padel te openen, zo van die dingen. Maar ja, het is lastig. Ik ben ook geen ondernemer, dus voor die een stap te zetten moet je wel durven. En ik denk dat dat maar komt met mijn ouderdom. Wie gaat dit toernooi winnen, denk je? Ja, ik hè. Nee. Ik denk win, wij willen allemaal winnen. Die drang zit er nog altijd in als je op dat veld komt om te winnen. Maar het belangrijkste is dat iedereen hem hier goed amuseert, dat we tof een tennis spelen, dat de mensen ervan genieten. En wie dat er dan wint is eigenlijk bonus als ik win. Maar het is vooral de entertainment die telt en het goede gevoel van spelers en van het publiek die er zit. Super, merci. Merci.